En ja, wat is gelijkmoedigheid? Gelijkmoedigheid is iets wat we in onze westerse cultuur niet echt heel veel kennen. In Thailand is het heel gewoon dat een moeder tegen haar kind zegt: maak je niet zo druk, wees wat meer gelijkmoedig. Als je dat in Nederland of in België zou zeggen, dan zou ze je wel heel filosofisch vinden. En je kind, je dochter of zoon zou je waarschijnlijk heel verwarrend aankijken. Gelijkmoedigheid is een onderdeel in het boeddhisme van wat we noemen ware liefde, of ook wel bekend als de vier wijzen van goddelijk verwijlen of Brahma-vihara. We hebben in het boeddhisme een reeks van vier deugden die je kunt omschrijven als de ideale boeddhistische houding ten aanzien van liefde. En we hebben daaronder valt dus liefdevolle vriendelijkheid, de wens om de ander gelukkig te zien. Mededogen, de wens om de ander bevrijd te zien van zijn of haar lijden. En medevreugde. Medevreugde is de vreugde die we ervaren als de ander al gelukkig is. En gelijkmoedigheid speelt ook een rol bij. De eerste drie deugden gaan over het hart. Het gaat over een positieve houding die je voelt en denkt ten aanzien van de ander, ook ten aanzien van jezelf trouwens. Maar het gaat om een positieve houding die je voelt en denkt. Maar het is iets wat we normaal in het Westen zouden omschrijven als het hart. Maar de vierde deugd gaat eigenlijk over het hoofd. In het boeddhisme geloven we dat deze vier eigenlijk samen moeten gaan voor een juiste of voor een ideale manier van beoefenen van de liefde. En dat is misschien wel interessant, want daar horen we niet zo heel veel over, dat je ook kunt liefhebben met hoofd en hart. En wat betekent dat eigenlijk? En we zullen daarmee ook leren wat is eigenlijk de bedoeling, wat is eigenlijk de betekenis van gelijkmoedigheid in meditatie. En dat is eigenlijk heel relevant, want gelijkmoedigheid is iets wat we heel erg oefenen in meditatie. Maar het is soms wel heel moeilijk om het te pakken te krijgen, wat het nu eigenlijk is. We horen misschien van iemand die de meditatie begeleidt, of ik het nu ben, of nog hier Ruben, of een andere traditie, horen we wel dat je alles moet laten gebeuren, dat je alles een beetje moet laten zijn, of we horen soms wees gewoon en trek je nergens iets van aan. Dat soort uitspraken horen we vaak ten aanzien van meditatie. Maar hoe kun je dat dan oefenen? Hoe kun je dat dan een wezenlijk deel laten maken van je leven? Nou, dat zijn allemaal vragen die zich voordoen bij het onderwerp van gelijkmoedigheid. Allereerst, de betekenis van gelijkmoedigheid in het Thais boeddhisme kun je omschrijven als drie aspecten. En dit is van de lezingen van Lompa Tamachayo. En er zijn drie aspecten aan gelijkmoedigheid. In de eerste plaats het onpartijdig zijn. He, dus dat is het beeld dat we hebben van vrouwen justitia. Dat je onpartijdig bent en geen voor- of afkeur hebt. De zekere professionele neutraliteit van een journalist of van een wetenschapper is ook een vorm van onpartijdigheid. Maar het is ook veel praktischer in ons dagelijks leven. Als we bijvoorbeeld kinderen hebben en we hebben meer dan één kind, dan is het ook heel belangrijk om een zekere onpartijdigheid te hebben ten aanzien van je kinderen. Een zekere onpartijdigheid dat je niet te veel, dat je de een niet meer lief hebt dan de ander. Dat is een moeilijk ideaal. Maar dat is dus gelijkmoedigheid. Het leren liefhebben ondanks voor- en afkeuren. Dus voorbij voor- en afkeuren. En het tweede aspect van gelijkmoedigheid is het kunnen loslaten. Dus dat is iets wat we ervaren in de meditatie, het kunnen loslaten. Maar het is ook iets wat we in ons dagelijks leven kunnen ervaren als we erachter komen dat we soms de mensen om ons heen niet altijd kunnen helpen. Dat we wel eens ervaring hebben dat iemand het heel moeilijk heeft en dat we die persoon, hoe we het ook proberen, niet kunnen helpen. Dat is iets wat heel moeilijk is om te ervaren. Het kan best wel heel deprimerend zijn om dat te ervaren. Maar met gelijkmoedigheid leren we
om te kijken naar de wereld op een manier dat we weten dat we niet altijd mensen kunnen helpen. Dat we niet altijd, dat er een wezenlijk element is aan de aard van het menselijk leven, dat iedereen uiteindelijk alleen zichzelf kan helpen. En dat we enkel iemand de juiste richting kunnen wijzen, maar dat er een wezenlijke eindspurt is, of een eindsprint, of een wezenlijke inspanning die de ander moet doen. En als die dat niet doet, ja, dan kunnen we iemand anders niet helpen. Dat is ook het tweede aspect, het kunnen loslaten. En ten derde leidt dat allemaal tot een zekere evenwicht van geest, wat we in meditatie heel duidelijk ervaren, dat gedachten en gevoelens minder een impact hebben op ons. We worden minder heen en weer gesleept, gesleurd door onze gedachten en gevoelens. Dat is wat we in meditatie ervaren als gelijkmoedigheid. En dit is in Thais, heet het dus allemaal bij elkaar, heet dus Chui. Soms wordt ook het woord gebruikt, mei yin di yin rai, dat wil zeggen niet een voor- of een afkeur hebben. Onpartijdig zijn, om daar nog even op terug te komen, kan op verschillende manieren zijn. Hè? Dus onpartijdig zijn, het gaat dus meer over je dagelijks leven dan over meditatie, maar het heeft wel een impact op elkaar. Als je in je dagelijks leven heel erg wordt heel erg geleid door je emoties en de manier waarop je over mensen denkt, dan kan dat ook een effect hebben op je meditatie, hoe je omgaat met je emoties in meditatie. Dus dat is onpartijdigheid in je dagelijks leven, dat is niet vooringenomen zijn vanwege 4 oorzaken. Volgens het boeddhisme, als we deze 4 oorzaken aan de kaak stellen in onszelf, in ons eigen leven, nader onderzoeken, dan ontdekken we dat als we deze 4 zaken in onszelf overwinnen, dat we onpartijdigheid ook kunnen ontwikkelen. De eerste is begeerte, dat je iets heel graag wilt en daardoor verkeerde beslissingen maakt, waarbij je onpartijdig bent, waarbij je de een misschien meer kans geeft dan de ander. Als je beslissen over andere mensen, is dat heel duidelijk. Het kan ook zijn dat het ten aanzien van je kinderen is of andere mensen om je heen. Dat je een bepaalde voorkeur hebt, dat je iemand heel graag mag, dat kan ook leiden tot vooringenomenheid, dat je onpartijdig bent. Boosheid natuurlijk ook. Als je op iemand heel boos bent, kan het heel moeilijk zijn om de goede kanten van zo iemand te zien. Verwarring is wat onduidelijker. Verwarring is eigenlijk de moeilijkste vorm van deze 4 van onpartijdigheid. De moeilijkste ontdekken in jezelf en ook het moeilijkste om mee om te gaan. Verwarring is het feit dat je gewoon iets niet weet. Dat je daar verward over bent, dat je iets ergens de verkeerde informatie over hebt gekregen. En dat je dat van jezelf niet weet en daar de beslissingen verkeerd maakt. In meditatie kan het zich voordoen doordat je in meditatie door je onrust en dergelijke wordt van je middelpunt afgehouden. Dat is het aspect van meditatie. Want verwarring is iets heel breeds in het boeddhisme. Verwarring, dat noemen we wel moha in het oud-Indisch. En moha wil zeggen alles wat te maken heeft met de manier waarop we eigenlijk niet werkelijk dingen zien zoals ze werkelijk zijn. En dat heeft ook te maken met stress, met onrust, met loomte, sloomheid. Al die emoties die niet zozeer gaan over voor- of afkeur, maar meer over het niet werkelijk in contact staan met het hier en nu. Dat is allemaal verwarring of moha. Soms wordt het ook vertaald als begoocheling, maar dat wordt niet veel gebruikt in het Nederlands. Misschien wel in Vlaanderen, weet ik niet. Dan hebben we angst. Angst is natuurlijk wat herkenbaarder. We maken wel vaak verkeerde beslissingen vanwege angst. En dat is een vierde aspect van onpartijdigheid waar we zeker voorzichtig mee moeten zijn. Het kan zijn dat als we angstig of bang ergens voor zijn, voor een bepaalde uitkomst, dat we ergens anders voor kiezen wat eigenlijk veel erger is. Ja. Bijvoorbeeld, het kan zijn dat we bang zijn dat onze kinderen bijvoorbeeld verkeerde beslissingen maken. Dus proberen we heel erg hun leven vast te houden en vertrouwen we hen niet. En dat komt vanwege angst.
Dus angst kan ook een verkeerde adviseur zijn in ons leven. Een slechte raadgever. Nou, dat zijn allemaal dagelijkse voorbeelden van ons dagelijks leven. Die eigenlijk niet zoveel met meditatie te maken heeft. Maar het is dat meer het grove aspect, zeg maar. Het minder subtiele aspect. Wat we ook in ons dagelijks leven heel veel ervaren. En waar we echt moeten. Waar je echt zult leren. Iedereen zult leren oefenen om te gaan. En om te leren gelijkmoedigheid te ontwikkelen, is de ups en downs van het leven. Volgens het boeddhisme hebben we allemaal in ons leven 8 dingen die we allemaal moeten ervaren in ons leven. Eerst, het zijn eigenlijk 4 paden. De 4 ups en downs. En de eerste is telkens de up en de tweede is telkens de down. Winst en verlies, soms hebben we het financieel gemakkelijk, soms hebben we het financieel moeilijk. Roem en beruchtheid, soms zijn we heel bekend, hebben we een goede reputatie op ons werk of in onze familie. Soms juist weer niet, vanwege omstandigheden of andere oorzaken. Hulde en blaam, soms worden we geprezen, soms wordt er over ons geroddeld. Dat gaat soms op en neer. En soms gebeurt het ook allemaal tegelijkertijd. Genot en pijn is dat we soms plezier zullen ervaren. En ook een goede gezondheid zullen ervaren. Waarbij we weinig pijn hebben in ons leven. Maar soms dan kan het ineens zijn dat we ziek worden. En dat we pijn ervaren en lijden. Dit zijn de 4 ups en downs in het leven. En er is één lezing of één leerreden waarin de Boeddha ook zegt dat zelfs mensen die verlicht zijn nog steeds deze ups en downs moeten ervaren. Maar het verschil is dat zij weten dat het in de eerste plaats dat het vergankelijk is, dat het op een dag weer overgaat, die pijn of dat verlies maar of die roddel. Maar het is ook iets waar we niet te veel aan moeten ons hechten. Bijvoorbeeld als we vaak geprezen worden, kunnen we bij stilstaan dat dat ons niet werkelijk geluk geeft. We kunnen niet werkelijk geluk worden op basis van complimenten. Er is een Thaise spreekwoord wat zegt, het is moeilijk om kritiek te kunnen accepteren zonder boos te worden. Maar het is nog veel moeilijker om niet te glimlachen als je een compliment ontvangt. Het wil niet zeggen dat je geen complimenten zou verdienen. Het wil niet zeggen dat je door en door slecht bent of zoiets. Dat is niet wat we hier zeggen. Maar het wil zeggen dat we allemaal in ons leven wel de ups en downs ervaren van complimenten en ook van kritiek. En als we ons te veel door andermans meningen laten leiden, dan kan het leiden tot veel lijden. Dus dat zijn de ups en downs van het leven. En daar komt dus gelijkmoedigheid heel erg goed van pas. Doordat we leren net te denken als een verlicht iemand, dat alles vergankelijk is, dat de positieve kant van het leven ons ook niet altijd werkelijk geluk kan geven. Daarmee bedoel ik dus de externe dingen, hè, om ons heen, niet de interne, het geluk in jezelf, wat komt van je innerlijke groei, is iets anders. Hè? Ik heb het nu over de dingen buiten jezelf. En je weet ook dat die dingen voortdurend veranderen. Dat is ook een belangrijk aspect. Dus deze 4 dingen moeten we allemaal ervaren in ons leven. Misschien heeft de een wat meer ups en downs dan de ander, wat grotere, wildere grafiek dan de ander. Maar we hebben allemaal dat we dit moeten ervaren in ons leven. Er is een mooi verhaal hierover, wat denk ik heel relevant is in deze context. En dat is het verhaal van het is een Chinees verhaal, wat in de Taoïstische geschriften staat. En dat gaat over een boer die aan de grens woont van China, van het oude Han Koninkrijk. En deze boer, die was heel wijs. En hij had niet heel veel bezit. Hij had 1 paard in zijn bezit, waarmee hij het land bewerkte. Maar op een dag
was dat paard was gevlucht over de grens naar het land van de barbaren, wat de Chinezen dan als barbaren beschouwden. Het grensgebied waar mensen wonen die wat wilder waren en wat agressiever van aard. Die man die zag dus dat zijn paard ineens verdwenen was. En ja, het was gevlucht of dat was weggerend naar het gebied van de zogenaamde barbaren, het grensgebied. En iedereen om hem heen in het dorp zei tegen de boer, nou, dat is echt wel een pech voor jou, zeg. Dat is echt wel iets heel vervelends. En toen zei hij, het kan slecht zijn, het kan goed zijn. En dat zei hij eigenlijk altijd. Het was een hele wijze man. En de volgende week kwam het paard ineens weer terug. En het had een tweede paard meegebracht. En dit tweede paard was heel sterk en gezond. En het was een paard van de barbaren dat ineens ook meekwam. Dus alle mensen in het dorp zeiden, zo, jij bent een gelukvogel. Je hebt nu ineens twee paarden die van jou zijn. En hij zei natuurlijk, het kan goed zijn, het kan slecht zijn. En vervolgens ging zijn zoon, de zoon van deze boer, want hij had een zoon, die ging op het paard zitten om het te proberen te temmen. En dat lukte heel moeilijk, want het was een heel wild paard. En op een bepaald moment gooide dit wilde nieuwe paard, het nieuwe paard, dat gooide deze zoon gewoon van zijn rug af. En hij kwam heel ongelukkig terecht en brak zijn heup. En dat betekende in die tijd, met die gezondheidszorg van die tijd, dat zijn zoon voortaan lam door het leven zou moeten gaan. En iedereen in het dorp zei, goh, wat een pech voor jou, zeg. Je zoon die zal voortaan lam door je leven moeten gaan. Daar zul je je wel echt niet gelukkig over voelen. En natuurlijk zei deze wijze boer, die zei altijd, die zei vervolgens, kan goed zijn, kan slecht zijn. En vervolgens vielen de barbaren, het grensgebied, vielen China binnen. En iedereen in het hele dorp moest tegen hen strijden. En iedereen in het hele dorp werd door hen afgemaakt. Maar toen kwamen ze bij de boer en zijn zoon aan. En ze zagen dat die zoon lam was. En toen dachten ze, dat is eigenlijk wel eens zielig. En toen lieten ze de vader en zijn zoon in leven. En zo zag je dat eigenlijk altijd de dingen die in het leven van deze boer gebeurden, eigenlijk altijd een positieve en een negatieve kant konden hebben. En zo hebben ze nog steeds in China een uitdrukking dat als het heel goed maakt, dat het heel goed gaat in je leven, herinner dan even het leven van de boer aan de grens. Denk je even terug aan het leven van de boer van de grens. Want alles wat ook goed lijkt, kan ook soms slecht zijn. En alles wat slecht lijkt, kan ook soms goed zijn. De dingen om ons heen gaan op en neer. We moeten ons er niet te veel door laten leiden. Blijf bij jezelf. Dat is wat we hieruit kunnen concluderen. Dus dat is ook een heel belangrijk aspect van gelijkmoedigheid. Dat de dingen om ons heen veranderen, maar dat je in jezelf leert bij jezelf te blijven. Dit zijn 4 overdenkingen en in totaal 5 manieren hoe we gelijkmoedigheid kunnen ontwikkelen. De eerste plaats, wat ik al noemde zojuist, overdenk dat alles om ons heen onbestendig is. Alles gaat uiteindelijk kapot. Alles gaat uiteindelijk achteruit. De meest bijzondere dingen die we hebben, zullen op een dag ook weer kapot moeten gaan. We moeten ze achterlaten, weggooien. Of we moeten zelf uit het leven stappen. En dan moeten we alsnog deze zaken allemaal achterlaten. Hetzelfde geldt natuurlijk voor mensen, de mensen om ons heen. Er is niemand die de ouderdom, de ziekte en de dood kan ontsnappen. De mensen om ons heen die we nog zo lief hebben, zullen op een dag ook grijs worden. En uiteindelijk ook dit leven verlaten. Als we hen niet moeten loslaten, dan zullen zij op een dag ons moeten loslaten. En daarmee wij ook hen. Overdenk dat alles om ons heen uiteindelijk onbevredigend is. Dat klinkt heel, heel negatief.
Maar het is eigenlijk niet eens zo'n negatieve. Als je erover nadenkt, hoeft het niet negatief te zijn. Want uiteindelijk, als je erover nadenkt, is het natuurlijk wel zo dat de dingen om ons heen ons niet werkelijk zo gelukkig kunnen maken als onze eigen innerlijke groei van meditatie en een goed en mooi leven te leiden. Dus dat is eigenlijk de betekenis van dit woord. We hebben een nieuwe auto gekocht. En wauw, wat een mooie auto. Daar ben ik echt heel blij mee. Er zitten allemaal mooie snufjes aan. Maar na een maand dan denk je, het is eigenlijk niet eens zo'n mooie auto. Eigenlijk is het helemaal niet zo'n goede auto. Ja, ik heb er niet zo blij mee. En na een jaar denk je, wat een vervelende auto zeg. Ik heb echt zo'n hekel aan deze auto. Je hebt een muzieknummer dat je heel erg mooi vindt. En je luistert er heel graag naar. En als je er 10 keer naar luistert, denk je, goh. Als je er 100 keer naar luistert, denk je, jee. Als je 1000 keer naar luistert, denk je, kun je alsjeblieft iets anders opzetten. En zo heeft alles op een gegeven moment zijn waarde verloren. En dat klinkt heel, heel zwaar, maar het is eigenlijk heel realistisch. De dingen om ons heen die door onze zintuigen ons bewustzijn bereiken, kunnen ons nooit hetzelfde geluk geven als de innerlijke groei en rust van meditatie en van een mooi en goed leven. Dat is de betekenis. Dus het is niet dat we nu heel negatief worden en heel pessimistisch. Het is meer dat we iets meer bewust worden van de waarde van het innerlijk leven. En dan hebben we natuurlijk ook dat er ook heel veel dingen zijn die je niet meteen ziet vergaan. De zon en de maan zullen we misschien niet zo snel zien vergaan. Maar die zijn wel aan verandering onderhevig. Een heleboel dingen in ons leven zijn voortdurend aan verandering onderhevig. En dat is ook iets soort van loslaten. We kunnen heel veel dingen in ons leven daarmee ook heel moeilijk beheersen. En dat is waar gelijkmoedigheid ook heel erg van pas komt. In meditatie kunnen we onze eigen gedachten heel moeilijk beheersen. Maar we kunnen wel gewoon zeggen, nou, ik kan het niet beheersen, ik laat het gewoon. En dat is wat gelijkmoedigheid om gaat. En dan merken we vreemd genoeg, ironisch genoeg, dat in meditatie, door niet te beheersen, we juist dus wel ons bewustzijn, ons geest heel erg kunnen beheersen. Maar door op een natuurlijke manier. Dat is het vreemde van meditatie. En een vierde overdenking die heel erg kan van pas komen in het ontwikkelen van gelijkmoedigheid, is het idee dat we eigenlijk dat iedereen uiteindelijk verantwoordelijk is voor zijn eigen geluk of lijden. Dus we kunnen wel, we moeten ook als mens onze medemens helpen en voor hem of haar zijn. Maar we moeten dat uiteindelijk altijd met de intentie doen dat we niet echt hen volledig kunnen helpen. Dat ze uiteindelijk toch zelf ook altijd iets moeten doen. En dat is heel goed om nu en dan te realiseren. Het werkelijk geluk kan iemand alleen aan zichzelf geven. Werkelijk lijden kan iemand alleen aan zichzelf geven. Dus zelfs je grootste vijanden kunnen je niet zo doen lijden als je eigen bewustzijn of geest. Dat heeft de Boeddha ooit gezegd. En hetzelfde geldt voor geluk. Zelfs de mensen waar we het meest van houden kunnen ons niet zo gelukkig maken als onze eigen goed geoefende geest. Maar daarmee is het dus juist een aansporing om mensen te helpen. Doordat we niet bang zijn dat we zullen falen. Want we kunnen mensen gewoon helpen tot een bepaald niveau. En dan moeten ze het zelf doen. Je kunt iemand, een bedelaar, iets geven met de gedachte dat hij gelukkig mag zijn. En dat hij het opdrinkt. Ik bedoel dat hij dat geld gebruikt om alcohol van te kopen. Dat is aan hem. Uiteindelijk kunnen we niet hem dwingen om er iets mee te doen. Je kunt natuurlijk wel brood geven in plaats van geld. Maar dat verandert niet dat we uiteindelijk niet kunnen bepalen hoe deze bedelaar vervolgens zijn leven gaat leiden. En dat is waar het om gaat in het leven. Daardoor hebben we juist meer moed om het goede te doen. Omdat het niet alleen maar gaat om hoe de ander reageert, maar meer het goede te doen vanwege het goede. De laatste manier en ook de meest belangrijke manier om gelijkmoedigheid te ontwikkelen is door meditatie.
Want als we mediteren, dan leren we te kijken of te zijn bij onze emoties en gedachten. Die gaan op en neer. Maar we laten ons er niet door leiden. Want dat is de werkelijke, meest krachtige oefening. Omdat we echt, ja, als we mediteren, dan kunnen we er niet van vluchten. Hè? Van onze gedachten en gevoelens. Ze zijn er. En dat is waarom meditatie zo ontzettend krachtig is in ons leven. Om ons sterker en weerbaarder te maken. Maar ook zachter van aard. Hoe kunnen we gelijkmoedigheid en meditatie ontwikkelen? Het is natuurlijk iets waar we niet heel erg mee bekend zijn. Hè? Dit zijn zo wat uitspraken die ik heb verzameld van begeleide meditaties door onze Thaise abt in Thailand. Dus niet mijn abt in Nederland of de abt in België, maar de abt in Thailand, die een heel goed meditatieleraar is. En er zijn een aantal dingen die hij daarover heeft gezegd. En de ene uitspraak die zegt je misschien meer dan de ander. Je kunt de uitspraak gebruiken die voor jou werkt. Waarvan je denkt, nou, dit spreekt mij wel aan. En dat kun je dan in meditatie meenemen. Deze is iets wat hij heel vaak zegt. Wees bevriend met elke ervaring. En dat is ook een hele belangrijke. Wees bevriend met elke ervaring. Wees vrienden met elke ervaring. Elke ervaring die gebeurt... Je kunt in het Nederlands ook zeggen, accepteer elke ervaring, maar dat kan soms minder duidelijk zijn. Want dan gaat het er soms om dat je ook echt soms helemaal meegaat met die ervaring. En dat is niet wat hier wordt bedoeld. We zijn bevriend met onze ervaring. We kunnen glimlachen naar elke ervaring die er gebeurt in meditatie. Of het nu een fijne ervaring is of niet een fijne ervaring. We laten het allemaal zijn. We zijn er bevriend mee. Wees net als een buis waar je gedachten als water doorheen lopen. Nou, nu weet je dat ik... Hier heb ik vanavond ook over gesproken. Dus ik moet erkennen dat ik dat niet zelf bedacht heb. Dit is van onze... Van een Padmacharya in Thailand. En doe net alsof je geen hersenen hebt. Ik weet niet of deze voor veel mensen werkt. Mij zegt het niet zo heel veel. Maar ik kan me voorstellen dat het voor sommige mensen wel werkt. Doe net alsof je geen hersenen hebt. Dus laat je gedachten gewoon in zijn loop gaan, maar word er niet te veel door beïnvloed. Doe net alsof er niets aan de hand is. In het Thais zeggen ze, dat wil zeggen, doe gewoon alsof er niets aan de hand is, of er helemaal niks gebeurt. Wij zijn de kijker, niet de regisseur. Deze gebruikt Ruben altijd. In de begeleide meditaties. Wij zijn de kijker, niet de regisseur. Is dat ook hoe hij het zegt? Kan je het niet horen? Wij zijn de kijker, niet de regisseur. Dat wil zeggen dat we, ja, als we onze meditaties proberen te veel te beïnvloeden, dan zullen we niet succesvol zijn. Zullen we niet erin slagen. Maar als we gewoon de dingen laten gebeuren, zoals we in meditatie dat doen, dan merken we dat we in meditatie verdieping vinden. Wees nog opgewekt, nog terneergeslagen door je gedachten. Nou, dat is een beetje het principe. Dat is natuurlijk een beetje het idee van gelijkmoedigheid. En deze is ook heel populair in het Westen. In meditatieleraren in het Westen gebruiken die ook heel veel. Je gedachten zijn net als wolken of de vogels in de lucht. In Nederland heb je... Je kunt het ook zo zeggen, als je de wolken in de lucht ziet, heb je ook niet de behoefte om ze opzij te duwen of om ze sneller te laten weggaan. Je laat ze gewoon, de wolken die storen je over het algemeen niet echt. En je gaat ze ook niet analyseren, je laat de wolken gewoon zijn zoals ze zijn. Dit is ook eentje. Wees net als een wijsgeer die heel veel ervaring heeft. Misschien heb je wel eens wat oudere mensen ontmoet die al heel veel hebben meegemaakt in hun leven. En die kunnen een zekere rust hebben van alles laten kunnen gebeuren.
En die rust probeer je dat eens in te denken. En neem dat mee in je leven. Nou, het is wel belangrijk ons te realiseren dat gelijkmoedigheid is niet onverschilligheid. En deze twee worden ook heel duidelijk in de oudste teksten over meditatie al onderscheiden. Gelijkmoedigheid en onverschilligheid. Onverschilligheid wordt soms ook wel de dichtbijzijnde vijand genoemd van gelijkmoedigheid. Dat wil zeggen, gelijkmoedigheid gaat over rust van gemoed, gemoedsrust. Ja? Dus in eerste instantie denken we dat het tegenovergestelde van gelijkmoedigheid is dat we heel erg gepassioneerd of heel erg sterk op dingen reageren op een manier waardoor we emotioneel in de war raken. Dat lijkt zo. Maar er is ook een subtielere vijand van gelijkmoedigheid die eigenlijk ook het omgekeerde is van gelijkmoedigheid, maar waarvan we soms wel eens in de war kunnen raken. Wat is het verschil met gelijkmoedigheid? Onverschilligheid is dat je iets negeert. En dat je zegt, besteed er gewoon geen aandacht aan. En het is een beetje het idee van iemand die heel passief en slaperig is, of heel niet echt actief op dingen reageert om zich heen. Onverschilligheid is anders als gelijkmoedigheid in 3 aspecten. In eerste plaats is er geen aandacht bij. Dus als je merkt bijvoorbeeld in een relatie dat je iemand voortdurend aan het negeren bent, terwijl dat niet de juiste manier is om met die persoon om te gaan, dan is dat niet gelijkmoedigheid, maar onverschilligheid. Er is geen aandacht. Het is niet een bewuste beslissing. Nou, onaandachtig negeren. Gelijkmoedigheid komt van wijsheid. Het is de wijze beslissing om op dat moment niet te reageren. Terwijl onverschilligheid komt van onwetendheid. Het is vaak niet een bewuste keuze. En zelfs als het een bewuste keuze is, is het niet de juiste keuze. Het is niet iets wat we kunnen negeren. Dat is onverschilligheid. Dat we op de verkeerde dingen onverschillig reageren. Gelijkmoedigheid gaat samen met liefde. Het zijn 2 dingen die samen gaan. Want als we liefde hebben, dan moeten we ook wijsheid hebben. En de rust van geest om die liefde op een juiste manier toe te passen. Maar onverschilligheid gaat niet samen. Want onverschilligheid gaat in feite over dat je in feite, je gevoelens ontkent of je gevoelens niet laat opspelen. En onverschilligheid is vaak ook te maken met het onderdrukken van je emotionele reacties. Terwijl gelijkmoedigheid, wat we in meditatie dus doen, is het laten zijn van alles. Dus in meditatie, als je het gevoel hebt dat van binnen heel erg nauw voelt en soms een beetje onderdrukt of soms een beetje rigide van binnen, dat je niet echt open voelt, dan kan het zijn dat je een zekere onverschilligheid hebt ontwikkeld, maar niet gelijkmoedigheid. Het is soms iets wat kan gebeuren waardoor we slaperig worden in meditatie. In sommige gevallen. Dit is met name het geval bij mensen die zich heel erg inspannen in alles wat ze doen. En dan hebben ze het gevoel, ik wil van die gedachten af. En dan heb je dus zeker dat je ze probeert weg te doen. En dat is een zekere vorm van onverschilligheid. Je kunt niet zomaar van je gedachten af. Ik zeg altijd, meditatie is net als hardlopen. Je kunt in feite niet zomaar ineens stoppen met zweten als je nog aan het lopen bent. Je moet eerst gaan stilstaan. Goed, we zijn er nu doorheen. Dit is gelijkmoedigheid in een notendop. Gelijkmoedigheid is dus heel belangrijk in meditatie. Het gaat heel goed samen met liefde en maakt de liefde compleet in ons dagelijks leven. Kunnen we daardoor beter, vriendelijker en liefdevoller met mensen omgaan als we weten dat we daarin niet kunnen worden gekwetst. Als we dat harnas of die kracht hebben, die weerbaarheid van gelijkmoedigheid. Maar als we bang zijn dat we worden gekwetst, dan durven we ook niet iemand lief te hebben. Of de mensen om ons heen lief te hebben. Gelijkmoedigheid is uiteindelijk datgene wat liefde universeel maakt. In plaats van op 1 mens, met 1 mens, 1 iemand liefde te voelen.
voelen we liefde voor iedereen. Want gelijkmoedigheid, er zit geen partijdigheid bij. Conclusie is dat het hoofd en het hart elkaar heel goed kunnen aanvullen als we die gezamenlijk en evenwichtig ontwikkelen. Dus gelijkmoedigheid is iets wat we ontwikkelen samen met die andere, deze andere drie. Hè? Dus liefde, mededoog en medevreugde. En ze kunnen elkaar daarmee ook versterken. Als we de zachtheid van liefde ervaren, is het ook makkelijker gelijkmoedigheid te ontwikkelen. En als we gelijkmoedigheid ontwikkelen, dan durven we ook meer positiever op de ander te reageren. Dagelijkse meditatie draagt aan beide ontwikkelingen bij, omdat we in ons dagelijks leven kunnen we juist die liefdevolle vriendelijkheid oefenen. Wat we net hebben gedaan aan het einde van de meditatie. Dat is een oefening die je elke dag kunt doen. Traditioneel zegt men altijd, sta elke dag op met een liefdesmeditatie. Want dat is het heel belangrijk moment dat je met het juiste been uit bed stapt. Wat ik vorige week ook al noemde. En het feit dat je mediteert en laat je emoties en gevoelens laat zijn, dat is dus ook een vorm van gelijkmoedigheid. Dus in meditatie ontwikkel je eigenlijk allebei. En daarmee is meditatie, helpt je om gelijkmoedigheid te ontwikkelen. Maar ook dagelijkse reflectie op de vergankelijkheid van de dingen kan je helpen om gelijkmoedigheid te ontwikkelen, wat ook weer bijdraagt aan je meditatie. Dus gelijkmoedigheid is iets wat we niet over het hoofd zouden moeten zien. Het is niet echt een woord dat we goed kennen in Nederland. En sommige mensen zeggen dat de Nederlandse mystici het woord gezonde, of het woord gelatenheid gebruikten. Dat heeft Jean-Pierre ooit gezegd, dat het woord gelatenheid door Eckhart werd gebruikt. Nou, hij was geen Nederlander, maar goed, in de vertalingen. Dus het woord gelatenheid is natuurlijk niet echt iets heel positiefs. Maar ik wil maar zeggen dat we dit woord misschien iets meer moeten gaan onderzoeken in onze eigen cultuur. En meer een kans geven in onze eigen beoefening en innerlijke spirituele groei. Dus geef chui of gelijkmoedigheid een plaats in je leven. Dat is wat ik eigenlijk hier wilde vanavond zeggen. Hebben jullie hier nog vragen over dit onderwerp?